Wist je dat de taal van Shakespeare, die we kennen van Romeo en Juliet, ook vandaag nog invloed heeft op het zakenleven? Neem bijvoorbeeld de uitdrukking to break the ice. Dit wordt gebruikt om een gesprek of ontmoeting in gang te zetten. Precies zoals in Shakespeare's toneelstuk The Taming of the Shrew. Tegenwoordig zeggen we dit nog steeds bij zakelijke ontmoetingen. Let's break the ice with a quick introduction round. Een andere bekende uitdrukking is in a nutshell. Dit komt uit Hamlet en betekent in het kort. Stel je voor, tijdens een presentatie wil iemand de kern van een complex idee horen. Dan kun je zeggen, let me explain it in a nutshell. Shakespeare's creatieve taal leeft nog steeds voort, zelfs in ons moderne zakelijk Engels. Dit was weer een tip van de Business English Trainer.